De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. Toen Jezus de menigte zag, ging hij de berg op. En nadat hij zich had neergezet, kwamen zijn leerlingen bij hem. Hij nam het woord en onderrichtte hen aldus. Zalig de armen van geest, want aan hen behoort het rijk der hemelen. Zalig de treurenden, want zij zullen getroost worden. Zalig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Zalig die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Zalig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Zalig de zuiveren van hart, want zij zullen God zien. Zalig die vrede brengen, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. Zalig die vervolgd worden om de gerechtigheid, want hun behoort het rijk der hemelen. Zalig zijt gij, wanneer men u beschimpt, vervolgt en lasterlijk van allerlei kwaad beticht om mijnentwil. Verheugt u en juicht, want groot is uw loon in de hemel. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Goede vrienden, fijn dat u weer naar ons kijkt. 1 november, Allerheiligen. En dit evangelie, dat spreekt over die eigenschappen van heiligen. Arm van geest, treurende, zachtmoedige, hongeren naar dorsten, naar gerechtigheid, barmhartig zijn, zuiver van hart, vrede brengen, vervolgd worden. Het zijn nou niet bepaald de dingen die je zo als mens na wilt streven in deze wereld. Want die wereld die wil juist het tegenovergestelde. Rijk van geest zijn en niet treuren, maar feesten. En niet zachtmoedig zijn, maar hard. En niet hongeren en dorsten naar gerechtigheid, maar als het even kan, als het op een kromme manier lukt, dan is dat nog beter voor ons ook nog. Barmhartigheid is ook wel zoiets waar niemand van wakker wil liggen. En zuiver van hart, ja, wat moeten we daarvan in onze tijd? En dan merk je gewoon hoe de tijd van vandaag zo anders is. En misschien is dat wel altijd zo in deze wereld. En dus wordt er van ons verwacht om grenzen te stellen in ons eigen leven. Anders te denken. En die heiligen die hebben ons dat voorgedaan. En nu kan ik dat alleen maar aanbevelen om eens een keer op zoek te gaan naar of een tekst op internet over een heilige of zo'n boek over Franciscus van Assisi. Dat zijn mooie verhalen die juist die grootheid van dat kleine, eenvoudige zo benadrukken. Want wij zijn kleine mensen. Ook als pastoor ben je klein. En je bent arm. En je bent treurend en zachtmoedig en hongerend en dorstig naar gerechtigheid als je ziet wat er om ons heen gebeurt. En barmhartig wil je zijn voor mensen. Geduldig, zuiver van hart en je wilt bovenal ook vrede brengen. Dat zijn hele kleine dingen die je interesseren, die jou maken tot wie jij bent. En dat, goede vrienden, dat is wat met Allerheiligen wordt gevierd. Dat kleine in ons leven. Als we dat proberen tot volmaaktheid te brengen, dan worden we inderdaad in die nieuwe wereld die Jezus ons beloofd heeft, ingedeeld onder de heiligen. Amen.